Bostella is eigenlijk een liedje wat al 25 jaar doe ik dat al, zal ik maar zeggen. Dat is een van de liedjes die als eerste op de repertoirelijst stond van de Johnny's ooit. En op een gegeven moment waren we met dat liedje bezig. En toen zei ik, weet je wat, we gaan dat lied gewoon opnieuw uitbrengen in het jubileumjaar. Dus 25 jaar Ronnie Raastal, de Bostella. Je begint ergens, als je ergens, ja, we dansen. Nou, dus iedereen haakt aan. Iedereen denkt aan Johnny en Rijk. Het is gewoon een oude klassieker. Dus ik dacht, weet je, dus we hebben, het is opnieuw ingeblazen. Het is opnieuw ingezongen. Het is even net weer, zal ik maar zeggen. Het wordt geen apres-ski, want daar ben ik niet van. Dus het is een beetje feestelijk opgepimpt. Iets is krachtiger gemaakt. Ik ben er zelf heel blij. Ik ben er zelf heel blij mee. Ook al vindt er geen mensen er iets aan. Ik ben er zelf heel blij mee. Gewoon de Bostella 2015 Ronnie Raastal. Wat zijn de ideeën voor 2016? Oh, ik ga gewoon weer doen. Ik zit de broeder nu weer in een single die ik dat zelf ga maken. Zo. De koning van de Polonaise, ja, dat had ik zelf verzonnen. De tekst en de melodie. Ik liep gewoon ergens in een park en ik denk tegen, ja, ik ben de koning van de Polonaise. Dus dat wil ik er nog een keer gaan doen. Dus ik ga nog een keer datzelfde park inlopen. En ik wil nog een keer datzelfde, zo'n idee krijgen. Iets dat, iets uit je voetzolen gewoon omhoog komt. Dat je denkt, nou, dat is een leuk liedje. Dus zoiets ben ik wel zeker van plan in 2016 te gaan doen. En de carnaval gaat lekker. De agenda voor de carnaval is sommige dagen, daar ken ik al niet meer weg. Omdat ik dan al 2 keer ben geboekt, ergens daar in Noorden en Zuid. Dus ja, ik vind het leuk. Ik bedoel, ik ga gewoon door. Ja, dat zijn allerlei verdelgingsmiddelen op de markt gebracht. Maar dit onkruid is nog niet begaan. Het is nog niet gelukt.